Habemus Papam, dat klonk gisteravond op het Sint-Pietersplein in de Vaticaanstad. Vorrei dare la benedizione, ma prima vi chiedo un favore. Prima che il Vescovo benedica il popolo, vi chiedo che voi pregate al Signore perché mi benedica. La preghiera del popolo chiedendo la benedizione per il suo Vescovo. Hij maakte wel een grapje, dus dat was wel grappig. En ja, ik vond hem wel goed. Nou ja, een beetje oud, moet ik zeggen. Ja. 76. Ja. Ik vond het ook wel raar. Ik dacht eigenlijk dat pausen eigenlijk begonnen als ze wel een beetje jonger waren. Ja. Ja, voor Ben is dat de 10 gehad. Hij is 10 jaar ouder dan ik, dus dan valt het wel wat daar. Had je in die leeftijd zitten. Maar een paus is vaak al wat ouder. Maar wat sterke oude heren wezen, want ze moeten wel een aantal jaren mee. Maar als je een paus hebt van 40 jaar en die wordt 90, dan heb je 50 jaar dezelfde paus. Weet je wat een paus eigenlijk doet? Nou ja, ik dacht dat hij een baas was over andere mensen. Heb je zijn naam onthouden? Franciscus of zo? Ik ben lang pastoor geweest van Balzer, dat is ook een Franciscuskerke. Hier is een Franciscuskerke. Ik ben in deze kerk als katholiek opgegroeid, om zo maar te zeggen. En daar ben ik heel wel grutskop, vind ik prachtig. Ik hoop je dat het een paus wordt die echt de problemen met de mensen maar Libië in de moderne cultuur, in deze nieuwe eeuw, dit nieuwe millennium, dat hij daar zo mee omgaan kan, dat er vanuit de christelijke visie en vanuit de visie van het christenvolk toekomst is. Dat we verder kunnen met elkaar.